2002 was het laatste succes wat ze behaald hebben. Hè? Dus laten we dat volk uit Amsterdam eens even een keer poepie ruiken nu. Ja, hè? Feyenoord in april nog actief in Europa. Zo lang geleden dat we dat al konden zeggen. Hè? 20 jaar geleden, kwartfinale. Lang geleden. Ja, maar we zijn er blij mee. Ja, we hebben er zin in. Ik heb het nog nooit meegemaakt, eigenlijk, de kwartfinale. Nee. In de Europese niet. Nee, nee. Ik ook niet. Nee. Ik ook niet. Nou, de vorige keer werd ook gehaald tot het einde, dus laten we dat deze keer weer doen. Ja. 20 jaar geleden, we gaan hem weer pakken. Wat een man, zo lang geleden we in de kwartfinale hebben gestaan. En ik ben hartstikke fan van Feyenoord, beleef lang al. Ik heb al mijn tatoeages ook van Feyenoord, al mijn tattoo Bob gehaald in Rotterdam. En ik ben er zeker van dat we vanavond naar de halve finale gaan. Dat is zeker lang geleden. Fijn dat het weer zo is, hè? Ja, veel te lang. Veel te lang, je had wel eerder gemogen. Maar de komende jaren daar gaan we er gewoon weer bij horen. 2002 was het laatste succes wat ze behaald hebben. Hè? Dus laten we dat volk uit Amsterdam eens even een keer poepie ruiken nu. Ja, hè? Ja. 20 jaar, hè? Ja. Ja. Nee, jij weet dat ook heel goed. Dat is een tijdje geleden inderdaad. 20 jaar. Ja. En hoe voelt het dan weer dat te kunnen zeggen? Onwennig. Maar het zou natuurlijk eigenlijk niet onwennig moeten voelen. Als je nog even een dilemma zou mogen voorleggen. Ja. Dan ga je het mis in de top van de Eredivisie en Feyenoord wordt tweede en staat dus in de voorrondes van de Champions League. Ja. Of ze winnen de Conference League. Als je één van die twee zou mogen kiezen, wat zou je dan willen? Optie 1. Ja. Toch een Champions League? Ja, Champions League. Dat gaat weer maar terugkomen. En dan waarom? Maar ik heb alle vertrouwen in. Nieuwe stadion, dat gaat er toch wel komen. Investeringen, sponsors en zo. Voor het geld eigenlijk? Ja, maar dat denk ik over lange termijn dan. Hè. Ja. Termijn van de komende 20 jaar dan. Ja. Dat gaat helemaal goed komen. Kijk, het is een mooi stadion. Maar we moeten moderniseren. Alles moet vernieuwd worden en nieuwe investeringen. En dat gaat alleen maar te goede komen van Feyenoord. Deze beker, ja. Ja, niet, dat is niet echt lange termijn gedacht, hè? Maar dan zou ik deze beker willen winnen. Ja. Ja, gewoon toch voor de glorie en de eer. Zeker weten, ja. Ja, je wilt toch gewoon een prijs winnen? En als dit het dan is dit het. Ja, dan winnen we natuurlijk deze beker ook als eerste club van Nederland. Ja. Dat is een lastige. Nou, ik vind de Conference League ook wel vind ik mooi. Je moet toch het enige winnen die wint. Ja. Toch voor de glorie? Ja, dat denk ik toch wel. Ja, ik ook. Ja. Eerste club in Nederland die de Conference League kan winnen. Dus laten we het doen.